Dus de stelling gaat dat kinderen als ze gezakt zijn, dat ze alleen de vakken waarvoor ze onvoldoende hebben gehaald, dat ze die opnieuw moeten doen. Dus de vragen, zou u willen dat het vroeger ook zo was? Ja? Ja. Nou, wel ja. Ik vind van wel ja. Die kans heb ik niet gehad, maar jullie moeten de kans wel krijgen. Nou, wou ik niet zo leren. Ik kon het wel. En toen ben ik op de huisartschool geweest. En toen was het eigenlijk een kantoor. Maar toen vroeger was er nog veel meer mogelijkheden als nu. Zou u willen dat het nu ingevoerd wordt of over een paar maanden of een paar jaren? Nou ja, met volgend schooljaar meteen dan, hè? Ja. Oké, jaar of 2 jaar. Zo snel mogelijk maar, denk ik. Ja? Ja, wat moet je zeggen? Het ligt aan wat voor tijd je zit. Als je zegt nu, dan misschien wel ja. Maar als het over een paar jaar wordt, dan zijn er weer zoveel afgestudeerden. En bent u ervoor of bent u er tegen? Voor. Ja. Nou, ik vind als je dus de vakken waar je voor gezakt bent, als je daar een herkansing voor krijgt, dat dat wel redelijk is. Ze moeten gewoon leren tegenwoordig, want anders hebben ze geen baan meer. Dus er moet wel wat gebeuren. Ja.